Op een mooie zomerdag was Cynthia de gierzwaluw een mooie vlucht aan het vliegen. Toen opeens zag ze een mens. Wat dat mens deed, was de boom stuk maken, dacht ze. Ze zag allemaal blaadjes van de boom afvallen. Cynthia maakte zich heel erg zorgen over wat er zou gebeuren als de mens de boom stuk zou maken. Dus ze vertelde het gelijk aan haar vriendin. Cynthia zei: "Ik ben bang dat er een mens is die onze bomen stuk maakt." Haar vriendin wist dat niet zo zeker, dus ze gingen op onderzoek uit. Wat doet ze nu? Ze heeft een doosje gemaakt. Waarom doet ze dat? Zie je wel,